Ja, is een Cushman 53, een airborne scooter. En die werd gedropt met de parachute? Ja, uit de lucht gegooid. Dan heb je de ophanghaken nog. En een parachute hoor. En een parachute. Er zijn er 5000 van gemaakt. En die zijn nu ook in, bijvoorbeeld bij Arnhem gebruikt? Ja, die zijn ook in Arnhem gebruikt. Op die day en in Arnhem. Maar voornamelijk in Arnhem. Maar moet er een auto zien of moet er een nieuwe auto zien? Ja, dat is de eeuwige discussie, want toen ze het gebruikt hebben, was het allemaal nieuw. Ja, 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 ja. Maar nu denk je, ja, het is 70 jaar oud, dus moet de auto het zien, maar... Ja. Dus dat is een beetje een... Hetzelfde als je Jeep. Zie je Jeep de nieuwe uit of zie je Jeep de oud uit? Ja, ja, dat is eigenlijk hetzelfde, hè? Moet je die keuze volgen. Ja. Well. Dus het, als je de bevrijdingsscène van Zwartboek hebt, is het eerste voertuig wat je ziet in de flits. En dit is een? Dit is een N5 International, een personeel carrier. Maar zit er normaal ook nog iemand er echt in? Die zit erin. Ik heb er vroeger in gezeten. Ja? Ik was dingen in Nieuw-Geneve, was ik monteur van die dingen. Daar zit er ook kiek. Van 12 van die dingen. Oké. En daar heb ik later een gevonden. Ja. Hey Ben. En die heb ik helemaal gerestaureerd. Ja, dan heb je niet veel ruimte. Nee. Maar toen was het ook niet zo dik. Nee. Drive the dark clouds far away. So will you please say hello to the folks that I know. Tell them I won't be long. They'll be happy to know that as you saw me go, I was singing this song. Don't know.